understand that words and names come with such revelation. Wij moeten begrijpen dat de woorden en namen komen met zulke openbaringen. Moriah is 2 Hebrew words. Maar Moria betekent 2 Hebreeuwse woorden. You know, one of them, Je kent één van ze. Yah, Dat betekent ja. means the Lord. Dat betekent de Heer. And the term moreh, En de term moreh teacher. betekent onderwijzer. But this is in the first person possessive. Maar dit is in de eerste persoon. My teacher is the Lord. Mijn onderwijzer is de Heer. God is sending Abraham to Moriah God stuurt Abraham naar Moria to teach him something. om iets te leren. Do you want to be taught by God? Wil je geleerd zijn door God? Then get where He wants you to be. Dan kom waar hij wil dat je bent. Too many of us pray, God, I want to be here. En te veel van ons bidden, God, ik wil hier zijn. And that's all we want to hear from God is how to get there. En dat is het enige wat we van God horen willen horen hoe daar te komen. We heard this morning from Bishop Valley. En we horen het deze ochtend van Bishop Valley. The trumpet is saying, go. En de trompet zegt, ga. And we want to stay. En wij willen blijven. The trumpet says, there's war. En de trompet zegt, er is oorlog. And we want to rejoice. En we willen vreugde hebben. See, we're not listening to God. Zie je, we luisteren niet naar God. Because we're not committed to His word. Want we zijn niet toegewijd aan zijn woord. When you don't respect the word of God, Wanneer je het woord van God niet respecteert, you don't respect the God of the word. dan respecteer je niet de God van dat woord. Now, we know what God's going to tell Abraham. Maar we weten wat God Abraham daar gaat vertellen. Something he would never anticipate Dat is hearing. iets waar hij nooit op had gerekend om te horen. God says, you're going to have a son, En God zegt, je zal een zoon krijgen. and my promise to you En mijn belofte aan jou, is contingent upon that son. dat hangt van die belofte af. God's faithful. God is getrouw. Sarah conceived En Sarah die kreeg een kind in her old age. in een oude leeftijd. Her womb was dead. En haar schoot was dood. God spoke life into her. Maar God sprak een leven in. That's what God can do. En dat is wat God kan doen. It's never a problem for him to do something. En het is nooit een probleem om iets te doen. All he has to do is speak it. En het enige wat hij hoeft te doen is spreken. Nothing more than that. Niets meer dan dat. And the change comes. En de verandering komt. So what we call miracles, En dus wat wij noemen een wonder. God just says it. God zegt het gewoon. So he spoke life into that womb. En hij sprak dus leven daar in die schoot. Sarah conceived. En die Sarah kreeg een kind. And now Abraham had a visual symbol of the promises of God. En nu had Abraham een visueel symbool van de belofte van God. Things were going good. En de dingen gingen goed. God was blessing. God zegende hem. He was experiencing God's faithfulness. En hij ervaarde Gods getrouwheid. Now, I don't know the biblical verse, En ik ken de Bijbelse vers niet. but I've experienced this. Maar ik heb dit ervaren. Abraham's going to experience it. Abraham ging dit ervaren. When things are going right, Wanneer dingen goed gaan, get ready for something. maak je klaar voor iets anders. Something's going to happen Want er komt iets aan that's going to mess up what you thought God was doing. die wil beïnvloeden datgene wat je denkt dat God was aan het doen. You know, it's not good to try to always anticipate what God's going to do next. Het is niet altijd goed om te anticiperen op datgene wat God als volgt wil doen. God likes to do new things. Maar God houdt ervan om nieuwe dingen te doen. God likes to do different things. God houdt ervan om andere dingen te doen. And he wants us to trust us. En hij wil dat wij hem vertrouwen. So he does things that we don't anticipate. Dus hij doet dingen waar we niet op hadden gerekend. He says, take that son whom you love. En hij zegt, neem die zoon van wie je houdt. You go to Mount Moriah. En ga naar die berg Moriah. And offer him up as a burnt offering. En offer hem op als een brandoffer. Now, you know what a burnt offering is. Nou, je weet wat een brandoffer is. You bind that sacrifice. Want je bindt dat offer. You slaughter that En je sacrifice. slacht dat offer. And then you consume that sacrifice in fire. En dan verteer je dat offer in vuur. And that sacrifice is consumed. En dat offer wordt verteerd. Now, Abraham may have thought, En nu had Abraham waarschijnlijk gedacht, the promise that God gave to me is going up in smoke. die belofte die God mij gegeven heeft, gaat nu op in rook. You ever think that way?
Heb je ooit zo gedacht? You had a plan? Je had een plan. You think God gave you that plan? Je denkt, God gaf je dat plan. Maybe He did. En misschien heeft hij dat gegeven. But all of a sudden it's going up in smoke. Maar plotseling gaat het op in de rook. And you think, what's going on? En je denkt, wat is er nou aan de hand? Abraham didn't think that way. En Abraham dacht niet zo. Abraham obeyed. Abraham gehoorzaamde. You know what sometimes obedience needs? En weet je wat soms gehoorzaamheid nodig heeft? Less thinking and more action. Minder denken en meer actie. God does not demand that I understand everything that He's doing. En God verwacht niet dat ik alles begrijp wat hij doet. Nor do I need to understand everything that He's calling me to do. En ik hoef ook niet alles te begrijpen waartoe hij mij roept. There's a preacher in Atlanta. Er is een prediker in Atlanta. He's 90 years old. Die is 90 jaar oud. But I still see him on television. Maar ik zie hem soms nog op tv. And I think he'll be on television until the Lord comes. En ik denk dat hij daar blijft totdat de Heer komt. Perhaps you know him, Charles Stanley. En misschien ken je hem, Charles Stanley. And he has such a simple truth. En hij heeft zo'n simpele waarheid. I love him. Ik hou van hem. Obey God. Zeg, gehoorzaam God. And leave the consequences to Him. En laat die consequenties aan God over. So simple. Zo simpel is dat. So profound. Maar zo fundamenteel. If we do that, Als we dat doen, just do what the Word says. dus doe gewoon wat het woord zegt. Doesn't matter what you think is going to happen. Het maakt niet uit wat je denkt dat er zal gebeuren. I don't prophesy the outcome. En ik profiteer niet de uitkomst. I'm not a prophet. Ik ben geen profeet. Most of the time, prophets said what will be. Meestal zeggen profeten wat het zal zijn. What God's going to do. En wat God zal doen. But there's always greater outcome than that. Maar er is altijd een grotere uitkomst dan dat. Usually we don't see all the results. Meestal zien we niet alle resultaten. So Abraham obeyed. En dus Abraham gehoorzaamde. He took that son Yitzchak. En hij nam die zoon Jitska. And he got up early in the morning. En hij stond heel vroeg in de ochtend op. So significant. Dat is zo belangrijk. It shows commitment. En dat laat toewijding zien. It shows an excitement to serve God. En dat laat een enthousiasme zien van God om God te dienen. There is joy in obedience. En er is vreugde in de gehoorzaamheid. I promise you that. Dat beloof ik je. What did I say yesterday? Wat zei ik nog gisteren? No one ever regrets obedience in the kingdom of heaven. Niemand heeft er ooit spijt van gehoorzaamheid in het koninkrijk van God. In heaven we rejoice because we obey. En de hemel verheugt zich omdat we gehoorzamen. Now, Abraham obeyed. En nu Abraham gehoorzaamde ook. He got everything ready. En hij kreeg alles klaar. He bound his son to that wood. Hij bond zijn zoon aan het hout. And he took that knife. En hij pakte dat mes. And he lifted it up. En hij hief het op. To slay his son. Om zijn zoon te slachten. To put to death the promises of God. Om dood te maken de belofte van God. No. Nee. We need to realize that the promises of God Wij moeten beseffen dat de beloften van God are only going to be fully and totally realized and experienced dat ze volledig gerealiseerd zullen worden en ervaren in the kingdom of God. in het koninkrijk van God. Now, biblically speaking, En nu bijbels gesproken. whenever the scripture speaks about resurrection, Wanneer het woord dan ook praat over opstanding, we should think about the kingdom. dan horen we te denken aan het koninkrijk. See, you can see your promise die in this world, Zie, je kan je belofte zien sterven in deze wereld, but it's going to be resurrected in the kingdom. maar het wordt opgewekt in het koninkrijk. God has all of eternity En God heeft de hele eeuwigheid to work out justice. om gerechtigheid uit te werken. What you lose in this world, Wat je verliest in deze wereld, God is going to restore in the kingdom. God zal dat herstellen in het koninkrijk. If you get a partial experience of that in this world, Want als je een gedeeltelijke ervaring krijgt in deze wereld, you're going to lose it eventually. je zal het uiteindelijk verliezen. How do I know that? Hoe weet ik dat? In the kingdom of God, In het koninkrijk van God everything's going to be new. zal alles nieuw zijn. Everything that this world thinks is of value. Alles wat de wereld denkt dat het van waarde is. Read the book of Revelation, chapter 18. Lees het boek Openbaring hoofdstuk 18. Everything that this world thinks of value, Alles wat deze wereld denkt dat het waarde heeft, God's going to bring it to destruction in an hour. God zal het in een uur
vernietigen. It's all going to be Opnieuw. lost. Het zal allemaal verloren zijn. If you don't have kingdom promises, Als je geen het koninkrijksbelofte hebt, you have nothing. dan heb je niks. Don't be so consumed about what you have now. Wees niet zo bezorgd met de dingen die je nu hebt. The richest people in this world, De rijkste mensen in deze wereld, they're going to lose everything. die zullen alles verliezen. And it's what they receive through the kingdom En het that is is, their true wealth. en het is wat ze ontvangen hebben door het koninkrijk, wat een echte rijkdom is. In the book of Hebrews, En in het boek Hebreeën we are told that Abraham believed in the resurrection. wordt er verteld dat Abraham geloofde in de opstanding. He understood that his son could die in this world, En hij begreep dat zijn zoon kon sterven in deze wereld, but he's going to be alive in that kingdom. maar dat hij weer levend zal zijn in dat koninkrijk. You spoke about parents losing children. En u sprak er over ouders die hun kinderen verliezen. Temporary. Dat is tijdelijk. If you're a believer Als je gelovige bent and that departed child's a believer, en dat vertrokken kind is een gelovige, there's just a temporary separation. dat overleden kind is gelovige, dan is het een tijdelijke scheiding. See, our conference is about restoration. Zie je, onze conferentie gaat over I'm herstel. much more excited about the kingdom restoration than any restoration in this world. En ik ben meer enthousiast om de koninkrijk herstel dan welk ander herstel dan ook. I know parents and children that have a very good relationship. En ik weet ouders en kinderen die een hele goede relatie hebben. They take vacations together. Ze nemen samen vakanties. They have good times together. Ze hebben goede tijd samen. But they're not believers. Maar ze zijn geen gelovigen. They may be together now, Ze kunnen misschien nu samen zijn. but they'll be eternally separated. Maar ze zullen eeuwig gescheiden zijn. But if we teach diligently our children, Maar als wij heel ernstig onze kinderen leren. and they belong to that same gospel promise, En zij behoren tot hetzelfde evangelie belofte. our separation is just a moment Dan is onze scheiding alleen een moment. compared to all of eternity together. Vergeleken met die hele eeuwigheid samen. Abraham went with that knife En Abraham ging met dat mes in order to slay, to kill, to slaughter his son. om te doden, te slachten zijn zoon. And then there was unanticipated revelation. En toen was er er was geen rekening gehouden met die anticipatie. Now, this is what happens in a lot of Christianity En dit today. gebeurt er in heel veel christelijk leven vandaag. Instead of being committed to all the Word of God, In plaats om toegewijd te zijn aan het gehele woord van God, they just take the big picture. dan pakken ze gewoon het grote beeld. They're not so consumed about the details. Ze zijn niet zo bezorgd om de details. Be obsessed with the details of God's Word. Maar wees bezeten met de details van God zijn wil. See, what if Abraham didn't go to the land of Moriah, Zie je, wat als Abraham niet naar het land van Moria is gegaan, but a place more convenient, maar een plek waar het meer op gemak is, meer comfort is, more scenic, meer aangenaam more appropriate in his way of thinking? en meer gepast naar zijn eigen manier van denken, He would have slayed his son needlessly. zou hij zijn zoon onnodig geslacht hebben. Because angels go to where God tells them to go. Want engelen gaan naar waar God ze zegt om te gaan. And as he is lifting up that knife to slaughter his son, En terwijl hij dat mes opheft om zijn zoon te slachten, in the instant of obedience, en in het ogenblik van gehoorzaamheid, God gives him greater revelation. daar geeft God hem een grotere openbaring. I don't know about you, but I need that greater revelation. Maar ik weet niet van jou, maar ik heb die grotere openbaring nodig. And it only comes about as a result of faithfulness. En het komt alleen als een resultaat van getrouwheid. God has a lot to say, God heeft heel veel te zeggen. but we have to be in the right location, doing the right things to hear him. Maar we moeten op de juiste plek zijn, op de juiste locatie om hem te horen. Now, we know the rest of the story. En wij kennen de rest van het verhaal. That God did something. Dat God iets had gedaan. He teaches about substitute. Hij onderwijst over de inhoud. God is free, Of de he is vervanging. sovereign God in zijn soevereiniteit to make changes. maakt hij veranderingen. Changes that put us back on
what he always wanted. Dat zijn veranderingen die hij ons plaatst, waardoor hij ons plaatst waar hij altijd al had gewild. So God had a substitute. En dus God had een vervanging. See, through this story in Genesis 22, En zie je door dit verhaal in Genesis hoofdstuk 22, there is so many similarities in this chapter to the gospel. zijn er zoveel vergelijkenissen met het evangelie. A God who sacrificed his son. Het is een God die zijn zoon heeft geofferd. Who is bound to wood. Die gebonden is aan hout. And all of this is taking place on the third day. En die allemaal plaatsneemt op de derde dag. What an important day. Wat een belangrijke dag is dat. So we see that God provides that sacrifice. En dus we zien dat God dat offer geeft. A ram is caught in the bushes. En de ram is gepakt daar verstrikt in de bossen. Now that ram is a ram that belongs to God. En die ram is een ram die tot God toe behoort. He called that ram to be there. En hij riep die ram om daar te zijn. Because God is a God who provides. Want God is een God die voorziet. And what he provides is always enough. En wat hij voorziet is altijd genoeg. Now, you spoke Hebrew today. En we hebben vandaag Hebreeuws gesproken. He said, the God who is enough. En zei de God die genoeg is. Let me translate that into Hebrew. Ik zal dat eerst in het Hebreeuws vertalen. El Shaddai. El Shaddai. That's literally what it means. Dat is letterlijk wat het betekent. It's always translated the Almighty God. Het wordt altijd vertaald als de Almachtige God. But El Shaddai, Maar El Shaddai, 3 Hebrew words. het zijn 3 Hebreeuwse woorden. You know the first one, El, God. Je kent het eerste woord El, dat is God. The word She is that. En het woord She is dat. And Dai means enough or sufficient. En Dai betekent genoeg of voldoende. Now, this is how the patriarchs knew God. En dit is hoe die aartsvader God kende. You say, where is that in the Bible? En ze zeggen, oh, waar staat dat dan in de Bijbel? Look at Exodus chapter 6 Kijk naar Exodus hoofdstuk 6 and verse 2. en vers 2. What an obedient group. Wat een gehoorzame groep. There it speaks about how the patriarchs only knew God as El Shaddai. En daar staat dat de aartsvader God alleen kende als El Shaddai. Hij die voorziet. But in this book Voldoende of is. Exodus, Maar in het boek Exodus, God is going to do something new. daar doet God iets nieuws. Now, one of the ways that the rabbis speak about Exodus, Dus een van de manieren waarop de rabbis de Exodus uitspreken. it's called the Sefer HaGeulah, the book of redemption. En het heet het boek van bevrijding. And through redemption, we see God differently. En door bevrijding zien we God anders. We see God clearer. En we zien God helderder. And it was through that redemption Het is doordat de bevrijding that God revealed another name. dat God een nieuwe naam heeft geopenbaard. Now, I guarantee it, your Bible doesn't get it right. En ik garandeer je dat je Bijbel het niet goed heeft. And you can check me on this. Maar je kunt me controleren. See, we speak about the great I am. En wij praten over de grote ik ben. Who has sent me? Die mij gezonden heeft. Moses would say, the great I am. Mozes zou zeggen, de grote ik ben. But when we look at that literally in Hebrew, Maar wanneer we dat letterlijk opzoeken in het Hebreeuws, it's not in the present tense. dan is het niet in de huidige, de tegenwoordige tijd. God does not say, I am. God zegt daar niet, ik ben. He says, I will be. Hij zegt eigenlijk, ik zal zijn. Check it out. Zoek het maar op. Don't take my word. Neem mijn woorden niet zomaar aan. God says, I will be. Hij zegt, ik zal zijn. What does that mean? Wat betekent dat? We're going to understand Him in the kingdom. We zullen hem begrijpen in het koninkrijk. And how we understand Him now, En hoe we hem nu begrijpen. and how we'll understand Him in the kingdom. En hoe we hem begrijpen in het koninkrijk. Same God, Dat is dezelfde God. but is there going to be greater revelation? Maar er zal grotere openbaring zijn. Now, I go back to Bishop Valley. En nu ga ik naar Bishop Valley terug. He gave us an example of En hij this. gaf ons een voorbeeld van dit. When we're brought to God, how, Bishop? Wanneer Face to face. we tot God gebracht worden van aangezicht tot aangezicht. And as he said, face is also translated the presence of God. En zoals hij zei, aangezicht wordt ook vertaald de aanwezigheid van God. Now, I know that God is all places, omnipresent. Maar ik weet dat God overal is, omnipresent is. He's here now. En hij is hier nu. He's everywhere. Hij is overal.
But when I'm with him in the kingdom, Maar wanneer ik met hem ben in het koninkrijk, it's going to be so different. dan is het zo anders. See, you have not worshipped a kingdom worship. Zie je, je hebt nog niet een koninkrijk aanbidding